In 1958 al kon men 100.000 frank winnen in de keiharde quiz 100.000 of niets. 4 zware voorrondes moest een kandidaat zien te overleven. Je moest er dus wat voor over hebben. En daarna pas kon hij voor het eindbedrag spelen. De aflevering die u vandaag te zien krijgt, werd destijds rechtstreeks uitgezonden vanuit het Apollo Theater in Antwerpen. De finalist wordt in de eindstrijd ondervraagd over het wereldkampioenschap wielrennen. Als hij alle vragen juist beantwoordt, gaat hij met 100.000 frank naar huis. Bij het minste foutje verliest hij al het geld. Uw presentator is die goeie oude Prost Verbrugge. Welkomen in de Magdalena-zaal te Brussel. Vanavond presenteren wij u slechts 3 competities. De 2e ronde van de ontdekkingsreizen, de 3e ronde van de Franse revolutie en last but not least de grote finale van de wereldkampioenschappen wielrennen. Wel, dames en heren, dus de nieuwe competitie, de competitie over de 5 Straussen, zult u, beste kijkers, niet zien, want deze werd reeds betwist vanavond hier in deze zaal. En ik ga onmiddellijk vragen aan spelleider Prost Verbrugge om verslag uit te brengen over deze wedstrijd. Aan u, Prost Verbrugge. Goedenavond, dames en heren. Wel, gewoonlijk beginnen wij een wedstrijd met de kandidaten voor te stellen en de juryleden. En daarna wordt er gespeeld en nu is het een beetje andersom. Het spel is inderdaad afgelopen. En pas hadden wij vorige week een wedstrijd over de muziek. Of zitten wij er weer volop in, namelijk bij de 5 Straussen. Maar hoe dat nu eigenlijk zit met die Straussen, daarvoor gaan we even te raden ons licht opsteken bij de heren van de jury. En dat zijn de heren Leenaerts, dirigent aan de Koninklijke Vlaamse Opera de Antwerpen. En de heer Pieter Ses, doctorandus in kunstgeschiedenis en dan vooral wat de muziek betreft. Goedenavond heren. Mag ik u even vragen, deze wedstrijd over de 5 Straussen, over welke heren gaat het dan? Het gaat dus over de 5 Straussen, met name Johan vader en Johan zoon. Dan Jozef Strauss, Oscar Strauss en Richard Strauss. Ja, dus die eerste, dat is allemaal familie dat van elkaar. Dat is familie, ja. En dan hebben we Richard Strauss, die staat apart in Oscar. Inderdaad. Ja, maar Oscars naam wordt zelfs nog anders geschreven, geloof ik. Hè? Ook, ja, met alleen dus S van achter. Ja. Meneer Leenaerts, ik moet u natuurlijk niet meer vragen hoe u deze vraag, in welke zin, in welke geest, dat deze vragen werden opgesteld. Dat hebben we al genomen, vermits de eerste competitie al achter de rug is. Ik kan u nog maar 1 ding vragen. Wat denkt u over onze kandidaten? Over onze kandidaten? Wel, door de bank hebben de kandidaten heel knap geantwoord. Ja. Er zijn een paar ongeluksvogels bij geweest die juist de moeilijke vragen getroffen. En nu ja, ze hebben alle 4 hun best gedaan en zoals meneer Leenaerts dus zegt, zijn er een paar ongeluksvogels bij geweest die het, vooral wat hun laatste te beantwoorden vraag, een beetje moeilijk hebben gehad. En we gaan deze heren dan eens van naderbij bekijken, dames en heren. Dat is dan meneer Bosman. Meneer Bosman die heeft de 21 punten gehaald in 12 beurten. Wel, meneer Bosman, ik ga u indrukken vragen over deze wedstrijd. Vertel het eens. Die indrukken zijn heel lastig weer te geven, meneer Verbrugge. Ja. Omdat in sommige vragen nogal veel onderverdelingen in waren. Ja. En
Als u dan daar eentje van mishapt op die 5, ziet je, dan krijg je nog die punten niet. Nee. Ja, meneer Bosman, maar ik geloof dat dat een beetje het geval geweest is. Al de kandidaten hebben allemaal nogal vragen gehad met onderverdelingen. Die, ja. Nu, één vraag was u er beslist heel dichtbij. Maar zegt eens, van welke componist houdt u het meest, van de Straussen? Ja, van Johann Strauss, de zoon. Van de zoon. Ik dank u zeer, meneer Bosman. Dan gaan we even kennis maken met meneer Goos. Meneer Goos, die haalde de 21 punten in 11 beurten en met heel wat zenuwachtigheid. We hebben meneer Goos verteld, u eens een beetje over deze wedstrijd. Ja, ik had aanvankelijk gedacht dat het over de familie Strauss ging, maar dan kwamen er nog Oscar bij en Richard Strauss. Ja, maar dan anders hadden wij nooit aan 5 geraakt, geloof ik, hè? Of ja, toch wel? Ja, toch wel? Toch wel. Ja. En dus dat bracht een heleboel complicaties met zich mee. Ja. Nog inderdaad alles moeten leren van Richard en Oscar. En ja. Nu dan onthoud je dat zo goed niet, vind ik. U was er wel een beetje zenuwachtig bij, meneer Goos. Zeg, wat is uw beroep, meneer Goos? Ja, ik studeer nog. Ja. U studeert nog, hè? Wel, dat was het eigenlijk niet vreemd van ook nog eens wat muziek erbij te studeren. Hebt u dat vroeger al geleerd? De Straussen? Nee, muziek in het algemeen. Muziek in het algemeen wel, ik interesseer me wel aan jazz vooral. En Bach. Jazz en Bach, ja. Men heeft mij eens gezegd dat die zelfs, hoe uiterst zij ook zijn, dat zij op sommige punten zeer dicht bij elkaar staan. Dat is heel ernstig wat ik zeg. Wel, dan kom ik bij meneer Scheerling. En meneer Scheerling, dames en heren, dat is de man die dan vanavond er spijtig genoeg is uitgevallen. Maar meneer Scheerling, u hebt het niet gemakkelijk gehad. U hebt 15 beurten gedaan. En u hebt daar 13 punten gehaald. Uw laatste vraag, dat was een 8-puntenvraag. En die hebt u telkens weer gaan putten. Want ik geloof ons bakje is op dit ogenblik van de 8 punten is helemaal leeg. Het was wel een beetje moeilijk. Wel, hoe kwam het eigenlijk dat die laatste vraag zo slecht ging, meneer Scheerling? Was dat de aard van de vraag of de bepaalde toondichte? Ja, het was juist. Ook, ik was in hetzelfde geval gelijk meneer hiernaast. Ik had ook veel van de familie Strauss gestudeerd, van de 5 Straussen van de familie, maar niet van Oscar Strauss, niet van Richard Strauss. Niet van Richard. Nee, dat was dan eigenlijk. Nee, dan viel er nogal veel vragen onderverdeeld zo in. En dan hebben we hier meneer Van Driessen. Meneer Van Driessen, dat is eigenlijk de kampioen geweest vanavond. Die haalde inderdaad 21 punten in 7 beurten. Maar meneer Van Driessen, wat is uw indruk over deze wedstrijd die u geleverd hebt? Ja, het is me oprecht meegevallen in de 5 punten vragen, want ik startte met de 7-8 punten en viel oprecht tegen. Hè. Ja. Wel, ik neerpakte me en viel oprecht mee, dus het de kans en het geluk. Ja. Meneer Van Driessen, wat is uw beroep? Bakker van in dienst van mijn vader. Dus, Ah, u bent bakker wel. We hebben hier ooit nog eens een bakker gehad. Die is ook in finale gekomen en u hoopt dat ook te doen, zeker? Zeker wel. Wel, dat hoop ik dan, meneer Van Driessen. Ik hoop het trouwens voor iedereen. Wel, dames en heren, die heren gaan hier nu. Die gaan de scène verlaten. Wij sturen ze naar huis met een hartelijk applaus en dan vooral voor meneer Scheerling, die we volgende week niet meer terugzien. Ik dank u zeer. En zo, dames en heren, heeft u dan kennis kunnen maken met de kandidaten van deze nieuwe competitie. De kandidaten van de competitie over ontdekkingsreizen moeten wij u zeker niet meer voorstellen. Die kent u reeds van vorige zondag. Wel, zo dadelijk zullen ze op het toneel verschijnen om de tweede ronde van deze wedstrijd te betwisten. Onder leidingschap van Bob van Baal. Een goedenavond. Een goedenavond, dames, juffrouwen en heren in de zaal. Een goedenavond, kijkers thuis. Wel, u ziet het, ontdekkingsreizen zitten al vol verrassingen van in het begin. Hier op deze plaats moest vanavond staan Tony Cossari. Maar Tony Cossari is jammer genoeg wegens onvoorziene omstandigheden weerhouden en dan heb ik de zaak maar overgenomen. In elk geval, tegen zijn supporterskijkers zeg ik dat hij volgende week hier terug zal zijn en u hebt er allemaal de hartelijke groeten van. De ontdekkingsreizigerskandidaten, die kent u al van verleden zondag. De jury zit ook al klaar, dat is professor Van Houten en professor Dumont van de Universiteit van Leuven en Gent. En ik zal maar onmiddellijk aan mijn kandidaten vragen om de 21 punten te komen afhalen. Alsjeblieft, meneer. Heel voorzichtigjes aan. Wat zegt u dat nog eens? De schepen moeten voorzichtig de haven uitvaarten als ze aanzetten voor de ontdekkingsreis. Zeker, inderdaad, meneer. Meneer, hoe is de naam, meneer De Waal? Oh,
Het schip vaart voorzichtig de haven uit. Dat is al een vliegtuig natuurlijk, want meneer, die is van de Sabena. Zo, ja. En dan de laatste, meneer. Ja, dat zijn de goeie, in elk geval. Wel, meneer Delru, u hebt 4 omslagen genomen, geloof ik, hè? 4 omslagen. Dit is een 5-puntenvraag nummer 82. Waar liggen de vulkanen Erebus en Terror die door Ross ontdekt werden? Het noemen van het werelddeel volstaat. Dus waar liggen de vulkanen Erebus en Terror die door Ross ontdekt werden? In de Antarctica. In de Antarctica. Ik meen dat dat volstaat. In orde, dat is u. Nogmaals een 5-puntenvraag nummer 83. Op welke eilandengroep stierf Magellaan? Op welke eilandengroep stierf Magellaan? Start. De Filipijnen. Ja, het is goed. Weer een 5-puntenvraag nummer 84. Met wie brengt u de naam van Toscanelli vooral in verband? Met Bird, Columbus, De Brezza of Drake? Dus met wie brengt u de naam van Toscanelli vooral in verband? Met Bird, Columbus, De Brezza of Drake? Goed begrepen? Start. Columbus. Goed, meneer, ja! En tenslotte de 6-puntenvraag nummer 113. In welke eeuw plaatst u de reizen van Francis Drake in het gebied van de Stille Oceaan? Welke helft der eeuw? Dus in welke eeuw plaatst u de reizen van Francis Drake in het gebied van de Stille Oceaan? Welke helft der eeuw? Start. Rond 1585, dus in de tweede helft van de 16e eeuw. Goed, meneer, u hebt de 21 punten en het muziekje. Meneer Delru, u bent er al vanaf voor vandaag. Over naar meneer De Waal. Meneer De Waal die heeft 3 omslagen gehaald van 7 punten. Dit is omslag nummer 158. In welke eeuw stierf de grote reiziger Ibn Battuta, die praktisch alle muzulmaanse landen van zijn tijd bezocht? Dus in welke eeuw stierf de grote reiziger Ibn Battuta, die praktisch alle muzulmaanse landen van zijn tijd bezocht? Start. 13e eeuw. Nee, de 14e eeuw. Jammer genoeg, meneer De Waal. Niet zo vlug zijn, 45 seconden gebruiken. 7 punten nummer 162. Waar ligt het paaseiland dat door Roggeveen ontdekt werd? Dus waar ligt het paaseiland dat door Roggeveen ontdekt werd? Start. In de Stille Oceaan, tegen Zuid-Amerika. Moet ik een breedtegraad opgeven? Of, Ja, zegt u maar zoveel als u kan. Preciseert u zoveel mogelijk. Het is ontdekt in 1722 door Roggeveen. De plaats. Ter hoogte van Chili, tegen het noordelijke deel van Chili. Gedaan. Wel, ik richt mij dan tot de heren van de jury. Akkoord, ja, u krijgt de punten. Nummer 141. In welke eeuw plaatst u de reizen van Martin Frobisher in verband met de noordwestelijke doorvaart? De eerste of de tweede helft der eeuw? In welke eeuw plaatst u dus de reizen van Martin Frobisher in verband met de noordwestelijke doorvaart? De eerste of de tweede helft der eeuw? Start. 1578-79, dus de tweede helft van de 16e eeuw. Ja, goed, daar hebt u uw 14 punten. Meneer Sermeus, ook 3 omslagen, elk van 7 punten. Omslag nummer 153. In 1860-61 deed Robert Buik
Een tocht dwars door Australië. In welke richting ging deze tocht? West-oost, oost-west, zuid-noord of noord-zuid? Ik zal nog eens herhalen. Dus in 1860-61 deed Robert Buik een tocht dwars door Australië. In welke richting ging deze tocht? West-oost, oost-west, zuid-noord of noord-zuid? Begrepen? Start. Zuid-noord. Goed, meneer. Ja. Nummer 157. Wie ontdekte in 1770 het eiland Liakhov? Wie ontdekte in 1770 het eiland Liakhov? Start. Vitus Bering? Nee, meneer, het was Liakhov. Het was Liakhov, het eiland Liakhov werd ontdekt door Liakhov. Een 7 punten, vraag nummer 169. In welke eeuw voerde admiraal Nearchus van de monding van de Indus naar de monding van Shat el Arab? Dus in welke eeuw voerde admiraal Nearchus van de monding van de Indus naar de monding van de Shat el Arab. Begrepen? Start. Het was ongeveer 333 voor Christus. Dat is dus de vierde eeuw. Goed, meneer, u hebt de punten. Wel, mag ik dan meneer De Waal en meneer Sermees nog even bij me vragen? Ja, dat is het eenvoudigste eigenlijk, hè. Wel, ik nog een vraagje bij, 7 punten, nummer 143. Wie deed in 1840, 41, 1842 en 1843 ontdekkingsreizen naar het Zuidpoolgebied? Dus wie deed in 1840, 41, 1842 en 1843 ontdekkingsreizen naar het Zuidpoolgebied? Start, meneer De Waal. Dumont d'Urville. Nee, Ross. Dumont d'Urville, ik ben in 1840 geweest nu. Dumont d'Urville heeft Adélie Land ontdekt in 1840. Ja, ik heb hier op mijn briefje Ross staan en het is Ross. Ross is er ook geweest, maar ja. Dumont d'Urville is er ook geweest. Even een rapportage, dames en heren, bij de kandidaten hier. Meneer Sermeus, dit is omslag nummer 144. Geef de maand en het jaar van de eerste vlucht van de Amerikaan Bird naar de Noordpool. Maand en jaar van de eerste vlucht van de Amerikaan Bird naar de Noordpool. Start. Mei 26. Goed, meneer, u hebt de punten, ja. Zo, meneer De Waal, heren, u zie ik dan volgende zondag terug. Meneer De Waal, jammer genoeg moet dit het einde zijn van uw deelneming aan deze 100.000 of niets over de ontdekkingsreiziger. Wat dacht u van de vragen? Moeilijk? Te gemakkelijk, meneer. Te gemakkelijk? Ja, meneer. Absoluut te gemakkelijk. Heren van de jury, hebt u dat gehoord? Te gemakkelijk? Wel, we zullen ze de volgende keer een beetje moeilijker maken, meneer De Waal. Ik hoop het, meneer. Ik hoop het. Dan zeg ik u tot weerziens.
En tot genoegen. Dank je wel. Dames en heren. Wel, dames en heren, ik heb een mededeling voor u. Op zondag 22 juni beginnen wij weer met een competitie. Dit keer met als onderwerp de geschiedenis van het graafschap Vlaanderen. Dus als onderwerp de geschiedenis van het graafschap Vlaanderen. Specialisten in dit vak kunnen hun kandidatuur insturen, zoals naar gewoonte, naar de sectie ontspanning van de Vlaamse televisie, Eugène Flageplein, nummer 9, Brussel 5. En nu gaan wij verder met ons programma. Calypso Italiana. Italiano. Wanneer wij Calypso Italiano horen, dan denken wij onmiddellijk aan de man die dit liedje in het Nederlands heeft gecreëerd. Wel, vanavond is hij te gast in ons programma en hij komt voor ons twee liedjes zingen. Het mascotje van de compagnie en om te beginnen Lichtensteiner Polka. Wel, uw aandacht en uw applaus voor Wim van der Velde. Ja. Dat is de Lichtensteiner polka, mijn schat, polka, mijn schat, polka, mijn schat. Daar heeft elke Lichtensteiner pret van gehad, pret van gehad, mijn schat. Want bij het dansen, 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 kijk je elkander lachend aan en krijg je kansen, kansen, kansen samen fijn op stap te gaan. Oh ja, alleen de Lichtensteiner polka, mijn schat, zet ieder hart schaakmat. De oude graaf van Liechtenstein, ja, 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 die wilde niet alleen meer zijn. Nee, nee, nee. Hij stuurde toen zijn knecht van huis. Ja, ja, ja. Die keek naar muzikanten uit en bracht ze bij hem thuis. Toen de muziek begon, zong al wat dansen kon. Oh ja. Dat is de Lichtensteiner polka, mijn schat, polka, mijn schat, polka, mijn schat. Daar heeft elke Lichtensteiner pret van gehad, pret van gehad, mijn schat. Want bij het dansen, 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 kijk je elkander lachend aan en krijg je kansen, kansen, kansen samen fijn op stap te gaan. Oh ja! Alleen de Lichtensteiner polka, mijn schat, zet ieder hart schaakmat. Want bij het dansen, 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 kijk elkander lachend aan en krijg je kansen, kansen, kansen samen fijn op stap te gaan. Oh ja! Alleen de Lichtensteiner polka, mijn schat, zet ieder hart schaakmat. Hey! Komt Anne-Marie, zal u weer 1, 2, 3 voor het lief mascotje van de compagnie. Van kapitein tot soldaat, iedereen staat paraat voor het lief mascotje van de compagnie. Als de jukebox in café de slager speelt, dan dansen wij met Anne-Marie. En voor allemaal heeft ze een lach gereed. Ze maakt wel eens een afspraak, maar dan komt ze niet. En ze zegt heel charmant, ben in dienst van het land. Ik heb trouw gezworen aan de compagnie. Zo is Anne-Marie, zal u weer 1, 2, 3 voor het lief mascotje van de compagnie. Van heel onze compagnie. Als de jukebox in het café de slager speelt, dan dansen wij met Anne-Marie.
En voor allemaal heeft zij een lach gereed. Ze maakt wel eens een afspraak, maar dan komt ze niet. En ze zegt heel charmant, ben in dienst van het land. Ik heb trouw gezworen aan de compagnie. Zo is Anne-Marie, zal u weer 1, 2, 3 voor het lief mascotje van de compagnie. Van heel onze compagnie. Zal u weer, ik weet drie, voor ons Anne-Marie, het mascotje van de compagnie. Na de vijf Straussen, na de ontdekkingsreizen, de Franse revolutie. En nu wordt het heel wat ernstiger, dames en heren. De temperatuur stijgt hier in de zaal, de spanning neemt toe. En over een zeer korte tijd zullen wij weten wie er finalist wordt in deze wedstrijd. Maar ik ga u niet langer bezighouden. Ik ga onmiddellijk weer het woord laten aan Bob van Baal. Wel, u ziet het, dames, juffrouwen en heren en kijkers thuis. Ik hou de microfoon vast. Mijn kandidaten die zullen zo dadelijk hier verschijnen. Intussen zit dan mijn jury al klaar. Dat is professor Luiks en de dokter Albert Borguet, meneer Moeiersons en meneer Lonois. Meneer Moeiersons, mag ik u onmiddellijk vragen uw 21 punten te komen halen? En meneer Lonois? De beide heren hebben naar het grove geschut gegrepen. Meneer Moeiersons, krijg ik uw omslag. De 11 punten vraag nummer 228. In oktober 1792 werd hij minister van Oorlog. In 1793 werd hij maire van Parijs. Hoe was zijn naam? Het is in oktober 1792 werd hij minister van Oorlog. In 1793 werd hij maire van Parijs. Hoe was zijn naam? Start. Pas. Goed, meneer. Ja, 11 punten. De 10 punten vraag nummer 212. Wie was de laatste opperbevelhebber van de royalistische opstand in het Westen in de laatste maanden van 1793 op mars naar Granville, voordat dit opstandig leger uiteengeslagen werd? Dus wie was de laatste opperbevelhebber van de royalistische opstand in het Westen in de laatste maanden van 1793 op mars naar Granville, voordat dit opstandig leger uiteengeslagen werd? Start. Ik ben er niet zeker van, maar ik ga. LB? Nee, La Roche-Jacquelin. Deze 10 punten hebt u niet, meneer Moeiersons. En hier dan meneer Lonois. Meneer Lonois die geeft mij zijn 10 punten. Vraag nummer 205. Hoe heette de zaal? De zaal. De zaal. La salle. De zaal. Waar het comité de salut public geregeld vergaderde. Hoe heette de zaal waar het comité de salut public regelmatig vergaderde? Start. De zaal Pavillon de Flore. Goed, ja meneer Lonois. Uw 11 punten vraag nummer 239. Bijzonder medelijden. Medelijden. Verwekten compassion.
verwekte onder de terreur het lot van een jong meisje. Veroordeeld onder de beschuldiging van moordpoging op Robespierre. Ze moest de guillotine bestijgen met de sluier van de vadermoordenares aan. Ik zal nog even traag lezen. Dus bijzonder medelijden verwekte onder de terreur het lot van een jong meisje. Veroordeeld onder de beschuldiging van moordpoging op Robespierre. Ze moest de guillotine bestijgen. Bestijgen, guillotine opgaan. Met de sluier, avec le voile, van de vadermoordenares aan. Ja. Geef haar naam en voornaam. Start. Een meisje. Ja. Die trakte doden Robespierre. Cécile Renault. Dat is het, meneer. Ja. Mijn heren, mag ik u verzoeken, meneer Moeiersons? Meneer Moeiersons, meneer Lonois, meneer Lonois, meneer Lonois, komt u bij me? Komt u hier even bij me staan? Wel, meneer Lonois, wij zien u de komende zondag terug. Ik wens u van harte proficiat met deze eerste overwinning al. Dat is zondag aanstaande, meneer. Ja, dat is zondag aanstaande, meneer. En wij hopen, ja, dat u dan de 100.000 wel mocht weghalen. Want u hebt uw best gedaan om Nederlands te spreken al ten eerste en om hier aan deze uitzending mee te werken. Meneer Lonois, tot genoegen en tot weerziens. Meneer Moeiersons, mag ik u even bij me vragen? Beetje bitter misschien zo? Nee, want ik ben overtuigd van de geweldige kracht van mijn tegenstander. Dat was van de eerste dag al heel opvallend. Hebt u deze week nog gestudeerd, meneer Moeiersons? Ja, het is eigenlijk maar natuurlijk. Die filmopname. Wel, meneer Moeiersons, bent u nog soms sterk in het een of het andere onderwerp? Ik denk hier aan uw zomerzaak. Die zomerzaak van u. Ja, maar als ze een quiz... Sport of zoiets, nee? Nee, dat, niks. Dat verraadt het zo wel. Maar als ze over zomerzaken of over de zomer in België een quiz moesten maken, zouden ze niet veel over het goed weer kunnen vragen. Wel, ik wens dan u verder succes met uw zomerzaak, meneer Moeiersons. En tot weerziens. En ook u krijgt van ons publiek een dapper applaus. Tot genoegen. We hebben deze wedstrijd met spanning en met aandacht gevolgd. En ik geloof dat wij wel een beetje ontspanning hebben verdiend. En die ontspanning gaan wij dan zoeken in de wereld van de magie, in de wereld van de illusie. En wel met het optreden van een goochelaarster met internationale faam, Claudine.
Wel, dames en heren, meneer Gooivaerts is zenuwachtig. Quizmaster Prost Verbruggen is zenuwachtig. En dat zijn we allemaal toch wel een beetje, want we vragen ons toch allemaal af. Wel, zal meneer Gooivaerts de ultieme vraag goed oplossen? Wel, ik ga u niet lang laten wachten. Ik geef onmiddellijk het woord aan Prost Verbruggen. Wel, dames en heren, dat zeer spannend moment is dan weer aangebroken. Eén man die staat voor één vraag. En één vraag waar dan 100.000 frank prijzen van afhangen. Je weet het, het is een loop geweest naar de wereldboogtrui en we zijn echt eens benieuwd of onze meneer Gooivaerts ze ook vanavond zal mogen aantrekken. Wel, ik zou aan meneer Gooivaerts, die is ondertussen al hier gekomen, wij begroeten hem met een hartelijk applaus. Wel, meneer Gooivaerts, wat denkt u? Ja, ik heb goede hoop, meneer. U hebt goede hoop? Ja, meneer. Wel, ik ook. Ik zal u zeggen, ik heb dat nog toe. Ik ben een beetje jaloers van mijn vriend en collega Tony Corsari, die al zoveel maal de 100.000 heeft mogen uitdelen. Ik nog maar 2 keer. En ik hoop dat het vanavond de 3e keer zal zijn. Echt waar, hoor. Ja. Wel, dan gaan we even naar de jury. De jury die hier aan onze linkerkant zit. En die krijgen we dan zo dadelijk in beeld. Dat zijn de heren Achille van den Broek en meneer Willem van Wijnendalen, en die gaan ons dan in kennis brengen van deze ultieme vraag. Dat gebeurt in alle stilte. Meneer Gooivaerts, België had tot hiertoe 8 wereldkampioenen op de weg bij de beroepsrenners. 4 onder hen totaliseerden samen 13 plaatsen tussen de eerste 5. Geef die 4 op. Laat ze op het bord schrijven. Zet onder elke naam het jaartal en de plaats die ze tussen de eerste 5 behaalden. Meneer Gooivaerts, ik zal deze vraag een beetje verduidelijken. Er waren dus tot hiertoe in ons land 8 beroepsrenners die wereldkampioen op de weg werden. Ze namen 1 of meerdere malen aan het wereldkampioenschap op de weg deel. Ze behaalden dus logischerwijze verschillende plaatsen. Laten we cijfers opnoemen, 1e, 4e, 7e, 10e, 15e, 23e. 4 onder hen hebben, als we hun beste uitslagen tezamen tellen, 13 maal in de eerste 5 geëindigd. Wij vragen u dus de 4 renners en dan 13 jaartallen en 13 plaatsen. Wel, zeg het eens, meneer Gooivaerts, hebt u alles goed begrepen? Ja. Daar, zeg het maar aan de micro, daar, ja. Ja, ik heb alles goed begrepen, maar die 4 renners. Ja, kunnen we eraan beginnen, meneer Gooivaerts, of moet u nog een inlichting vragen? Nee. Ik mag start zeggen, maar dan daarna kunt u geen inlichting meer vragen, hè? Mag ik het zeggen? U moet me dus 4 namen geven en als ik het goed begrepen heb, nadat die 4 namen erop staan, dan moet hij van elk nog dus 13... die 4 renners te staan moeten 13 maal in de 5 eerste geweest zijn? Ja. Ja. Tussen de 8 renners zijn er 4 die 13 maal in de eerste 5 geëindigd zijn. En dus wij vragen u dus die 13 ereplaatsen en die 13 jaartallen in welk jaar ze die plaatsen. Ik krijg dus 13 jaartallen en dan nog eens naast elk jaartal 1, 2, 3, 4 of 5. Zo is het wel, hè? In orde, meneer Gooivaerts? Nee, dat is niet noodzakelijk 13 jaartallen, hè? Nee, dan ben ik verkeerd. Nee. Maar u hebt het dan toch goed begrepen, dat is het voornaamste. Ja, ik heb het begrepen. Wel, we beginnen eraan, meneer Gooivaerts. Ja. Start. Zeg het maar aan de micro daar. Brinkskoppen. Uh,
Ja, meneer Verbruggen, u verliest veel tijd met dat op te schrijven. Nou, ik zal het vlug doen, meneer. 48 en 50 eerste. 49 vierde. Vermijn de Rijken. Tweede in 53. Derde in 55. Stan Okkers. Eerste in 55. Vierde in 56. Derde in 53. Hoeveel heb ik er al? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nog 5. Dit is Jos Fronze. Eerste in, Jos Fronze, ja. Eerste in 28 en in 29. Derde in 30. Eerste 28 en 29. Derde in 30. Hoeveel zijn er? 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11? Ja. Die twee, de rijken zit eraf. De rijken valt weg. Helemaal. Van Steenbergen. Eerste in 59, in 57, 56, 49. Van Steenbergen. Ja. Eerste in 49. Ja. 56. Ja. 57. Ja. We hebben nog maar 12. Hè. Nog 1 minuut. Nog 1 minuut. Dertig seconden.
15. 15 seconden? Ja. Nog 10. 5. 5. Wel, dan gaan we even over naar de heren van de jury, die geloof ik alles gevolgd hebben op dit bord. Mag ik even de heren van de jury? Ja. Het is werkelijk jammer voor meneer Gooivaerts. Al wat ronsen betreft, is juist. Ja. Wat schotten betreft, is juist. Ja. Wat okkers betreft, is juist. Ja. En de 3 uitslagen, ja, gegeven voor Rick van Steenbergen, zijn ook juist. Ja. Alleen dat beruchtberoemde eerste naoorlogs wereldkampioenschap, meneer Gooivaerts, waarin dat Rick derde was achter Knecht en Kind. Wel, meneer Gooivaerts, dat is echt, echt jammer. U bent er het hart van in, dat zie ik. Ik vind het ook zeer, zeer spijtig voor u. U hebt dat zo prachtig gedaan, op dat eentje na. Maar ja, is het er niet ingekomen of kwam het? Hebt u daar niet aan gedacht of wat? Nee. Wel, kijk, wij kunnen niet anders doen dan u de normale troostprijs die aan deze wedstrijd is verbonden. Die krijgt u in ieder geval van ons. Ik weet wel, het zal u niet helemaal troosten. Maar toch maar. Alsjeblieft. En dan zijn er hier nog een paar vrienden, zie ik, die zeker hadden gedacht dat u groot overwinnaar zou zijn, maar het is niet mogen zijn. In ieder geval, ja meneer, dat is van vrienden zeker. Dat is van het Schepencollege van Sint-Lambrechts-Woluwe, meneer Verbrugge. Wij hebben speciaal onze vergadering van vanavond geschorst, ja, om hier onze, hoe zal ik zeggen, onze vriend, dorpsgenoten, ja, komen supporteren. Het heeft helaas niet mogen zijn. Wij hadden natuurlijk ook de zoete oop gekoesterd dat hij met de 100.000 zou gaan strijken zijn. Maar het heeft niet mogen baten. En als troostprijs, zal ik zeggen, ja, bieden wij hem een geschiedenis van onze gemeente aan in kunstlederen band. Marcel, proficiat. En dan komen hier nog 2 jongens en die hebben dan weer bloemen bij. Dat zijn... Ik vind het zo echt jammer, dames en heren, dat meneer niet gewonnen heeft. En dan is daar nog iemand. De vrienden van de centrale afdeling Brussel Post. Van de Geen Post? Gooivaerts, je bent er niet de minst verdienstelijk genoeg om. Ja, dat is in ieder geval zo, dames en heren. Barometer. Voor het mooie weer in België. Dank u zeer. En dan zijn hier nog vrienden met bloemen. Kijk eens aan. Wel, dames en heren, hij gaat in ieder geval niet met lege handen naar huis. En dat vind ik maar goed ook, want meneer Gooivaerts, die dan, dat weet u allemaal, een zeer sterke tegenkandidaat had in deze wedstrijd, die heeft hem dan toch gebracht tot finalist. En wanneer hij dan gestruikeld is, is het over een zeer klein puntje. En ik vind het echt jammer, dat weet meneer Gooivaerts, dat heb ik al gezegd, dat hij het niet heeft kunnen halen. Maar ik geloof dat hetgeen hij nu in zijn handen heeft, dat hij de dubbel en dik verdiend heeft. En dubbel en dik heeft hij zeker verdiend. Ons hartelijk en welgemeend applaus. Dames en heren, ik wens u verder een prettige avond en tot volgende week.